Hallo, die Ola Hyunza, som är Young God Hyunza, ber med Gott sin Wut antekom. En Young God van de version te lezen van met 4 en met een Heiligen Geest gedoopt te worden. Wat dat mooi dat. Matthäus kapitel 3 vers 11, ik doop je met Wuter, dat is wat Johannes zegt. Wuter dat zijn wat de uitreinde, dan is het vorig. Menschen können sich aus Sünderschluten deuten, da wollen davon nicht geraten, because sie wollen geraten an Jesus glauben. Ik doop je met Wuter, dat die amtieren, so dat is waarom die met Wuter deuten doen. Aber da wordt nu mijn kamp als sterker als ik, den hij niet wird sie de show te drehen, da wordt je met den Heiligen Geist en met 4 deuten. Zodat er een mens deze tijd met Heiligen Geist en met 4 deuten, met beides, met den Heiligen Geist en met 4. Aber wieder lesen. Wenn ich hier noch von dat die met dit hoofd, ja, die zijn met 4 gedoopt worden, er is tot. Aber wieder lesen. Die Gott zijn woord dit zo klaar, ik weet niet wat mensen met meinen, wanneer dat meinen, wat de Bibel met meinen, dan jongen met mir über da. Hij heeft de schmiedschaffel in de hand en hij wordt de draasvloer reinmaken en den wet im Specker brengen. Aber dat spree wordt hij in 4 schmieden, dat niet iets meer aangeet. Dit is wat hij wordt dat met 4 deuten, hij wordt dat in 4 schmieden, wat er niet iets meer aangeet. En dan van hier gaan we in Matthäus kapitel 13 vers 33. Het wordt er niet iets meer aangeet, dat 4. Lut dat beides bij dem Eifswossen, de lut de gerechte en de gerechte beide zijn. En wanneer het Eifs is, dan wordt ik de drascha zijn zommel eerst dat aankruid en brengt dort een boeing te verbrennen. Over den wet zommelt een spekker. En het hoffe met 4, dat is zo'n wat doen ze, dat doen dat een boeing brengt te verbrennen. En dat den wet zommelt een spekker. Offenbarung Kapitel 21 vers 8, de verschilde op een ongläubende en de abscheiselje en Marder en Hyra en Zobra en Ofjatadeuner en alle Leiner wollen einen Platz im 4 soll haben, der mit Schwefelblit brennt, das ist der Tod. So, das ist die Toffe mit 4, das ist wo der ongläubende Hangundung. Und ich bin so dankbar, dass wir können mit den Heiligen Geist gedeutet worden und dass wir nicht mehr Angst haben, dass wir uns mit 4 wird deuten, because das ist der Hall und ich sage, ja, so, was uns mit Dienst und jetzt das Vorstellen lässt, in 2. Korinther Kapitel 1, Vers 22, glaube ich, ist dort. Und ich habe verloren mich nicht an meine eigene Kraft, ich habe verloren mich auf Gott sein Wut und auf Gott, so dort ist, was ich glaube, dort ist Gott, der uns Physik gestampelt hat und dort nicht unsere Worte, sondern uns Physik hauen hat. Aber so wie hier, in schöner Tag.